Als je hier aankomt lopen, dan zie je het direct. Hier zitten ze. We zagen net wat poep op de trap en we zien nu waar dat vandaan komt. Hier 2 zwaluwnesten boven de trap. Nou, na de rondgang die we net gemaakt hebben, hebben we gezien dat alle nesten bezet zijn. En onze eerste indruk is dat de kolonie zeker net zo groot is als vorig jaar. Treien wie de toekomst van de zweltjes in Ezonstad onwis. De leiding van het park wie net bliert met de nesten die het in de dakranen ombouwt binnen. Er kreeg het park klachten van beziekers hoe de 's morgens bij de huizen. Daar hadden ze nou wat ondien. We zien hier een zelfgemaakte zwaluwplank. Wij hebben een nauwe samenwerking met de stichting om te kijken hoe kunnen wij toch de zwaluw een mooie plek vinden om te broeden en terug te komen. Zonder dat onze parkgasten daar heel veel hinder van ondervinden. Want zoals je ziet creëert een zwaluw naast heel veel mooie geluid en vrijheid natuurlijk ook de nodige rotzooi wat we nu met een plank kunnen opvangen. Al jaren telt Van Dam de huiszweltjes in het vakantiepark bij Anjem. Hij zocht dit hier een nieuwe trend. We zagen net de nesten van de huiszwaluwen onderaan de dakgoot. En dit jaar zien we hier voor het eerst dat de huiszwaluw ook onder de dakgoot zit. Maar hij maakt gebruik van de regenpijp. Daardoor zit het nest extra goed vast. Ek een reden, want er dit hier meer zweltjes telt binnen in Ezonstad.